Van twee zwemmers. En met die accelerometers meten we baantijd, slagfrequentie, aantal slagen per baan, welke slag ze zwemmen. En we kunnen dat aan het einde van de training terugzien en daarop onze analyses uitvoeren. Wij zijn nu bezig met achteraf uitlezen en achteraf interpreteren. Nou, dat levert ons al heel veel informatie op, namelijk hoe kun je de volgende training sturen. Maar het wordt nog interessanter als je on the spot direct kunt zeggen, oké, jij zit zoveel boven de relatie tussen die waardes. Jij moet dit precies aanpassen en dan zul je een beter trainingsresultaat boeken. Dat is waar we van dromen en waar we naartoe werken.